Een handvol zaun. Wat bent u zo'n dat liedjestok greeuwen? We vuren wel de wereld reeuwen, maar we zijn er weer handen dreeuwen en zachten daar is anker greeuwen. We willen daar als ben al reeuwen. Wat hebben we daar willen veeuwen? Dat het alles is zo bij ons bleven, is in uw hetsen vast beschreven. Wat bent u zo'n dat liedjestok laun? Och, het minste is u al een bjauwen. Al is het maar van duin of straun een handvol zaun. Eiland. Us eiland wilde bloementuin. En als mijn lieten bloemen wienen, welk vele lokjes zonder ieuwen. Us eiland, zwierte jongerstaal, mijn lietsel van dat klanken hadden, dan het het guurt en gol onthaal. Us eiland liet in mensgetal, maar liet in menschip heeg in waarde. Mijn lieten werd haar wenskenbal. Us eiland stroomt van vuilen uur. Als lieten nou ek bij ons heen en vliegen heel de polen uur.